Haast al warm. Krijgt hij is nog koud. Voor het trainen, denk. Zet hem op, jongen. We gaan aas geitjes ophalen. Oh, nog meer drapjes zaken. Oh, mooi drap. Oh, dat vind ik vaak zaken grappig. Is het bloed? Ja. Goedemorgen, een nieuwe dag. En een vlag. Een nieuwe vlog. Wie gaat correct zaken? En Ildo weer opstellen. Wie stem is een beetje fotrot jong. Daar was nooit last van, maar het is al heel lang niet. Want ik eerst natuurlijk zang en nooit mijn stem een beetje fotrot. Maar hoe gaat het bij hier de bouwtjes sliepen? Leuk. En Ildo wie nog nooit jaren voor best en die heeft heel goed in. Oh, ze is wel heel boos. Wie het leuk bij bouwtje? Nou, het weer heel goed hier, dus gelukkig. Wij zijn nu onderwijs naar voetbalschool Noord. Bij Drachtster Boys, zaken die zullen daar 10 lessen doen. En dat is gewoon een soort voetbalschool. En daar heeft er zin in. Hij had een paar maanden lien, had hij meid hier bij Jonger Oranje. En vanuit daar koest hij dan ik opjaan bij voetbalschool Noord. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat en of het leuk is. Trouwens, van een midje, wat hel je op, Jelke? 2 nieuwe geitjes. Er komt een familie. Ja, die hele familie op. Nou, maar wanneer ben jij er wat warm aan te denken? Nee, ik zeg hier omhoog. We moeten hem ook verzamelen. Oké. Nou, let's go. Past dat, ja? Die is wel mooi. Oh, dat is die hier. Zo. Daar is het nou. Nou, maar dan gaan we voetballen, joh. Dat is die jas dit. Gelukkig als je jas krijgt. Oh, ik ken het niet. Nou, dat gaat er al. Ja. Spannend. Die vond ik ook een beetje spannend, maar voelt daar, hè? Ja. Oh, wie mij ook naar voren. A few moments later. Zwaar. Wat de jas goed, jongen? Kom maar. Kom maar bij hij. Haast al warm. Krijgt hij is nog koud. Voor het trainen, denk. Zet hem op, jongen. Zoek hem op, Jurre. Zoek hem op, die oranje. En nu staat hij vrij. Juist. Op die zaak, door. Op die bal, zaak. Op die bal. Zoek hem op, Gijs. Zoek hem op, Gijs. Zoek hem op. En nu de paas. Nu de paas. Dat is mooi. Oh, jammer, hè. Nou, niet zo mooi als wat. Hoe mooi hoe er training jongen. Echt positief en toch wel, ja, wel duidelijk. Nou, een heel dag vermaakt het gek best. Die had een watergevoed. Dus leuk zo, voetbaldijken. Hey. Oeh, lekker. Lekker koekje. Oh, heerlijk. Wat vond je ervan? En wat had je het geleerd? Ik wil dan even zeggen van bang, bang, bang. Pang, pang, pang. Dus dan bijvoorbeeld hartstikke dapjes, like die en dat is A-kappen en spul. En dan A-kappen, hè? Eerst Ja. met rechts en dan met links en rechts en dan wel links. Had je... Trapjes rond. Ja. En hier zit watertoernooi. Ja. En partijtje. Ja. Leuk man. Mooie dag, Sanne. En partijtje, fjouwtje. Foutje. Ja. Ja. Dus wel wat leert? Ja. Mooi. Dan kun je thuis weer verder oefenen, hè? Had wel wat trucjes leert, zeg ik. Ja. Ja. Nou, mooi man. Die moest ik zelf doen. Ja, moest ik trucjes dan, hè? Afpakken. Ah, mooi man. Nou, dan gaan we weer. Ik hier iets voen, maar ik weet net van wat het is. Maar een Happy Stone. Bij Eliebijen. Happy Stone dokken. En die voel ik net heel verstopt. Die voel ik net verstopt. Die lag achter tussen de modder. Dus, wat zou dat betekenen? Je ziet een beetje onder de modder. Ga ik er al hellen. Zo, de achterkant.
Zullen die zo even wat schinnen. En de rest van de tijd, we gaan aanstaan geitjes ophalen. Ja, ben je het? Ja. Dus we gaan de geitjes ophalen. Ze gaan asem. Mag even de netar in, hè? Ik heb het van de dan kun je meteen goed zien. Je kan asem. Dan gaan we geitjes ophalen. Dat heb ik hem verteld, maar ik ga ze in. We hadden guiden, die zit achter in de karre. Maar wat hoe iets van die ding? Pelletbakken? Ja, zoiets. Ja, pelletbak. Pelletbakken. Op een kop. Op een kop. En daar zit ze mooi onder. En we rieden nog heel langzaam, want ben je wel wat heuveltjes. Dus we rieden lekker rustig weer om naar Broekstwaard. Het is maar 9 minuutjes rieden ongeveer. Ja, Dus het is dat net is heel nou veel. Ja. Nou tol, maar ja, even omdat we wat rustiger rieden. Wat? Hè? Ja, doe maar eens het C's, hè? Die jullie weer de bakken kapot hebben. Ja, we zijn weer met gauw nog goed zitten aan de bak te fretten zaken, hè? En die worden al uit. Ja. Dus als ze lekker in het theater toe, jongen, gaan ze alle rondte. Krijgen ze een mooi plakje, toch? Daar zijn meer om dan 13. En dan kies ik kennismeidje met Uursigheid, hè? Ja. Maar Geertje. Die heet Geertje. Maar het is net nog namen maar. Ik weet niet je. Wat voor namen wist? Wat mandje. Ja? Die maat. Zaken eten. Zaken, oké. Een vrouwtje. Ja? Jara. Nou, heid? Ja, maar dat is ook al een kanin die het jaren. Ah ja, maar ja. En er is ook een piek die het jaren. Ja, maar die pieken binnen het meer. Er is alleen maar wannen. Ja. Ah, ik vind het... Maar ik ben de wanne. Oh, is toen de wannen? Ja, ik ben zaken de wanne. Oh, ja. Wie ken ik? Zaken en Klaasje doen. Ja. Dat is ook wel grappig. En dan kies je van die even paken, de naam Zaken. En dan heet de oren heet Klaasje. Heet ze Zaken en Klaasje. Kijk, ze spaken beb. Nee? Jara en zaken. Ja, en Zaken. Oké. Oké. Nou, dan. Ik vind het best. Nou, je bent er. Ah, goeie. Hallo. Zaak pakken in de ring. Ja, ben ik. Ja, super. Nou, bij je. Toppie. Ik zal Ildo even pakken. Dit is leren. Die had zo'n ding. Hier had hij ergens pissen. Oh, wat een schatje, hè? Hier Schat. ergens had hij pissen. Ja? Hier had hij Oh, al je drapjes op de groen. dropken. Oh, heerlijk. Lekker, lekker, lekker. Maar ze nou op, ik zag ze dan warm. Lekker, zie voet zit erin. Nou, maar als de touw intussen een trosje poot pakken je voor. Of zijn pootje pakt er omheen. Ja, dat is hem. Toppie. Ik vind me wel leven. Leven. Nou, nee, dat hoor ik al. Lukt het jou? Ja. Huppatee. Ik zit hem met een beetje bielkenblauwen, dan het is hem elk op mij dan. Nou, je wilt naar het kamp. Een kennismeidje met de oorigheid. Oh, nog meer drapjes zaken. Oh, mooi op de rand. Oh, dat vind ik vaak zaken grappig. Kun je steen bloeien? Ja. Hé hey, jongen, krijg vriendjes. Naar je maten. Dat is kattenvriendje. Leuke, ja, zaken. Ja, ik zou Jelke zeggen. Ja. Heb je die naam van uw zak gehoord? Ja, joh. Maar dat heet wel hè? Ja, maar Ja, ben ik knie vol? Nou, kan die ook mooi los. serieus, die heb ik al een parkje. Kom maar. Oh, park. Kom maar, zaken. Hey. Kom maar, zaken. Doe eens maar. Kom. Meidje. Kom maar. Kom maar. Goed zo, jongen. Hey. En een kennismeidje. Ach, hey, even stoer doen. Even stoer doen. Jelke. Nog even snel letten waar de basis.
wij nog wel wennen, hé. Ze dat zijn. Wee! Nou, jij hebt een mooi plekje op zaken. Ik heb echt mooie keuteltjes met... Oh, net niet. Met alleen wennen is eigen. Ja, snap ik wel. Kom op. Ja, leven, kom goed. Nou, we doen even de diks even in het bak. Ik is mooi nog wel wennen. Laten we dat mooi in gebeuren. Gaat het hier achter rijden op reisjes? Ja. Dit het aan, hé, verdroogte. Ja, jong. Dit was schattig. Leuke zaken. Ja. Nou, bij jou zijn wat biks en wat heen. En dan, Wat is nou het mandje? de bruin is het mandje, maar de wit. De wit is een vrouwtje. Nou, wie zal zien hoe dit gaat, joh. Heel van de Moonhak naar het Dragster Boys was. En toen hebben we de geitjes ophellen. Zit nou in het hok. Zit daar. En ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je. En zijn blauwtoon van mij en via net dezelfde downloaden van je tablet als telefoon. Tot naar het shitsvlog. Hey hoi! Waar je er in de val ging, suiker? Godse. Dit is wel een heel vreemd kanin. Fremdknietje. Nou, doe maar wel los. Doei, jong, druk.